Goedendag, welkom bij Snoepies Brickshop. Het is helaas weer zo lang geleden dat ik een video heb geüpload. Mijn excuses daarvoor. Ik ga ook niet beloven dat ik in de toekomst veelvuldig een video ga uploaden. Ik doe het alleen nog als ik eraan toekom. En ik hoop dat dat toch wel regelmatig is, maar ik ga echt totaal niks beloven. Vandaag heb ik in ieder geval voor jullie een hele nieuwe set meegenomen. De Kobi 5836. De 5835. De Battle Boeing V-22 Osprey. Naast de 5835 heeft Kobi ook een broertje gemaakt. De 5836. Battle Boeing V-22 Osprey. Alle twee de vliegtuigen zijn identiek. Het verschil is wel echter. De gewone editie is grijs en de First Flight Edition is wit met rood. Verder bevat de First Flight Edition 1136 steentjes en de gewone editie 1090. Beide sets bevatten twee minifigs, waarbij de First Flight Edition twee mannetjes heeft en de gewone editie een mannetje en een vrouwtje. Het vliegtuig is 39 cm lang en 15 cm hoog. De motor en de rotoren kunnen we kantelen. Uiteraard rotorbladen draaien ook. We kunnen de deur openmaken. Achter kunnen we de klep openmaken en de flaps bedienen. Verder zit er geen verschil in beide sets en heb ik eigenlijk de meest bijzondere kenmerken van deze set benoemd. Ik wil wel nog even zeggen, de 5836 ga ik niet bouwen, omdat die natuurlijk vrij identiek is aan de 5835, alleen aan een klein kleurverschil is. Maar ik wou hem je toch even laten zien. Ga ik snel eens even de doos van binnen bekijken. Helaas moet hem open trekken. Er zit geen mogelijkheid om hem heel netjes open te maken met een plakbandje of zo. We zien meteen een drietal zakken en een instructieboekje, uiteraard. Eerst naar kijken, ja, zoals we van Kobi gewend zijn, laten we uiteraard in vooraan weer zien de steentjes die heel veel op elkaar lijken, met een letter erbij ter verduidelijking welke je hebben moet. Verder ziet het er gewoon vrij standaard, is een vrij standaard Kobi instructie. Op de E3 ziet er niks bijzonders aan. Dus ik ga snel het eerste zakje openmaken en dan gaan we snel speedbellen. We'll be right back.
Na een kleine 2,5 uur bouwen is dit het eindresultaat. Ik laat het even op jullie inwerken. Eerste indruk na 2,5 uur bouwen. Absoluut een mooie toevoeging aan je Kobi-verzameling. De functies. Uiteraard kunnen we de motoren inclusief rotorblader draaien, zoals het hoort bij de Osprey. We hebben flaps, die kunnen we bedienen. Aan de achterkant kunnen we de flaps bedienen. Aan de onderkant hebben we een luikje voor een haak. En we hebben een achterklep. Allemaal heel stevig gemaakt. Hier zit een deurtje. Functioneert ook allemaal heel goed. De wielen ook lekker. Het was een hele leuke samen te bouwen. Maar ik moet wel zeggen, door alle verschillende sloops die Kobi gebruikt, moet je blijven opletten. Er zit soms zo weinig verschil in de sloop en dan zal ik even laten zien door een fotootje hierboven in te voegen. Zo bijvoorbeeld kijken nummertje 7 en nummertje 8. Nummertje 7 die loopt echt schuin en nummertje 8 er zit een bolling in. Zo hebben we dat ook bij nummertje 12 en 13. En dat zijn echt zo'n minuscule kleine verschillen dat je af en toe echt scheel kijkt en scheel zoekt. Totdat je het juiste steentje gevonden hebt. Ik had relatief veel steentjes over bij deze set. Ik lijk ze nergens te missen. Wat een heel mooi steentje is van Kobi. En zo zijn daar zijn de vleugels mee gebouwd. Dat zijn de brackets. We kennen de brackets natuurlijk van Lego. Dit is een gewone 1x2 bracket, 1x2. Alleen waar Lego bovenop knopjes heeft, heeft Kobi daar een tile van gemaakt. Dit is heel mooi, dat zijn die tiles van de brackets. Heel mooi. De cockpit is één geheel. Het jammer vind ik dat de stoeltjes van die piloten, dat zijn ook tiles. Dus ze zitten totaal niet vast. Dat vind ik wel jammer. Leuker gevonden als de poppetjes een beetje vast in hun stoeltje zaten. Dit is uiteraard één geheel. Volledig geprint zoals we dat van Kobi kennen. De kwaliteit van de print is gewoon super. Niks op aan te merken. Ook alles wat je ziet is besticker. Alles wat je ziet zijn prints. Geen enkele sticker. Print. De achterkant vleugels zijn prints. Dit is een print. Alles wat je ziet is print. Het is gewoon een hele erg solide set geworden. Ik kan hem gewoon aan de vleugel oppakken. Het blijft in elkaar. Maar dit is ook Kobi bekend. Maar de klemkracht van Kobi is gewoon uitstekend. Enige nadeel is als je een foutje gemaakt hebt. Dat je het bijna niet uit elkaar krijgt. Maar goed. Dat is een kleinigheidje. Dat maakt het eigenlijk wel. Ook weer een nadeel van Kobi. Daardoor ben je minder snel geneigd om een set weer af te breken. En om iets nieuws ervan te maken. Maar als je modelbouwer bent of verzamelaar van dit soort vliegtuigen, dan heb je hier zeker een hele mooie toevoeging aan. Dat is één ding wat me niet bevalt, en dat zijn de achterwielen. Ik zal even een fotootje invoegen hier linksboven, van hoe het er in het echt uitziet. En ik ben van mening dat dit er totaal niet op lijkt. Ik vind het allemaal een beetje vreemd. Als het dan niet was gelukt, had ik het gewoon zo gelaten. Of ik had er wat anders op verzonnen, maar ik vind het, dit vind ik het net niet. En wel is het gewoon een hele mooie set, met een mooie standaard weer erbij. Die wel in deze First Flight Edition zit, maar niet in de 5836 gewone editie. Er zit geen standaard bij. Ik vind het eigenlijk wel een beetje jammer dat ze dat zo gedaan hebben. Maar goed, dat zijn beslissingen van Kobi. Daar hebben we wel heel weinig invloed op. Maar goed, allemaal al gewoon een hele mooie set om toe te voegen aan je Kobi-verzameling.
Dat was het van mijn kant. Ik zou zeggen, vond je een leuke video? Duimpje omhoog. Abonneer je. En wellicht tot de volgende keer.